Want toen van mij zijn voetbalploeg kreeg Taurus op een rij. Zijn kruintjes en de waren om de kroon van Aspenau. De lichtdaas die van op de schoenen foto op de schouw. Je ziet het al meteen, je ziet de reclame. De platjes staan er allemaal. En dan zitten we even aan het wachten op de mevrouw van de parfumeriezaak. Is de mevrouw van de parfumeriezaak al klaar ondertussen? 2 minuten. Seconde. Ze komt, nee, ze komt. Ze komt direct. Daar is ze. Dag meneer. Dag madame. Kan ik iets voor u doen? Zeker. Schijnt dat je heel goed parfum zet. Ja meneer. Ik zou geen parfum willen kopen. En wat zou dat mogen zijn voor Ja, meneer? zoiets, geen iets mannelijks, hè? Iets mannelijks, zoiets van... Zoiets van... Oh, die zou te vrouwtjes willen verleiden. Oh, tuurlijk, hè. Allee, dan zullen we een keer zien. Ik heb iets voor u, Dit is goed, hè. meneer. Wacht eens. Sweet Lights. Wat zou je daarvan zeggen, meneer? Ah, sweet lights? Maar dat is toch iets van een toeristische dienst? Oh ja, meneer. Ah wel, dat parfum, dat riekt. Gelijk de lichtjes schijnen. Oh, op mijn dansriekjes, zeg. Dat riekt goed, hè, meneer. Dat is wat je nodig hebt. Dat zal het zijn. Nee. Ik zou iets meer... Iets meer. Oh, wel, dan gaan we nu iets straffer uit. Ja, iets meneer, straffer. dat zeker. Dat. Wacht dan een keer. Trudior. Oh, dat Trudior, klinkt dat is echt iets voor meneer. Zeg ik maar een keer. Toe gaan de vrouwtjes vervallen. Een zeg. flesje, want flesje, dat geldt toch voor mij. Alle, riek maar. Dat is het, hè, meneer. Och, god. Bekans. Ik zou nog iets meer willen bij power. Ja, dat is juist. Cool. Nog cooler. Dat zeg ik dan, meneer. Ah, wel, dan ga ik het iets cooler Ja. brengen, zeg. Dat is Nuit Show. Nuit Show, meneer. Probeer dat maar een keer, zeg. Dat is het. Ah, dag, madame. Ik ga ook direct helpen, zeg, madame. Dat is. Zo moet je me een fles en een schoenfles. Zo moet je een flesje geven. Kon ik inpakken. Ah, zeg, pikken. Want dan kon ik direct de politie bellen, zeg. Ja, wie heeft me nog gebeld weer? Het zit erop, hè, het zit erop. De politie is er. Dag, meneer de politie, als jullie moeten vragen, wat is er gebeurd? Wat scheelt toe? Ja, madameke, wat is er gebeurd? Wat scheelt er? Ah, wel, meneer de politie, de madame doe hij gestolen. Wat belieft? Ja hoor, meneer de politie, vertelt u maar iets. Dus wel zijn parfum gepikt. Madameke, probeert je naar mijn werk af te nemen, of wat? Vergeet je maar niet alles wat je zegt, dat kan tegenoeg gebruikt worden, hè? Ja, maar meneer de politie, daardoor echt gepakt, hè. Voluit naar nou geen manieren mogen al beginnen moeien. Op haar gemak zit je, kameraad. Of ik zal ook een keer meenemen, was door van dat. Dan kun je het komen uitleggen op het commissariaat. Meneer de politie, het is zij dat een diefwege is. Naast genoeg, hè, madameke. Zeg je Denk je dat we zelf niet kunnen uitmaken wie dat dus schuldig is en wie niet? Denk je, meneer en madame, dat ik mijn werk niet te goed doe? Hebben meneer en madame klachten? Gaan meneer en madame een kooie brief schrijven en kom met TP? Huh? Ah. Maar het is echt waar, meneer de politie. Zijn Madame, gestolen. laat het zijn, alstublieft. Ik heb bij geen hulp nodig, hè. Kom ik gelijk? Als Gilles denkt dat ik moet geholpen worden, dat wil zeggen dat Gilles de politie beschuldigt van impotentie, hè. Nee, van incontinentie. Van Nee, incompetentie. van onbekwaamheid, hè, madameke. Nee. Ja, maar ik wil dan hier maar een beetje helpen. Ik wil Laat het zijn, alstublieft, meniertje. Je moet me niet helpen. Laat ons werk nou maar doen. Weet je wat er van is, hè, kadé?
Komt je een keer bij mij meezen. Komt je het man een keer uitleggen op de bureau. Alle, kom, her zeg. Door, daar, alle. Van me dood, zeg. Zo'n hooligan. Door, was het alle.